Daar komt hij. Pak maar mee, maat 6. 2. Limburg telt 550 kerkkoeren. De koeren sterven uit, zeggen ze. Dat zussen aan de Gries Cup, zeggen ze. Maar bij een koer zingen is fantastisch, zeggen ze. Zie, die lid zijn van een koer. In Wilder bestaat het kerkelijk zangkoer 175 jaar. Wilder is groot op haar koer. Met haar enthousiaste vuurzitter en inspirerende dirigent. En het koer is groot dat het zich nog steeds mag verheugen in een groot aantal leden en in een gezellige sfeer. Er wordt veel gelachen, maar ook serieus gerepeteerd. Zingen verandert het brein. Zingen haalt de stress weg. Zingen maakt gelukkig. Waarom ben ik weer het zangkoor gegaan? Eigenlijk mede ingegeven door dat ik een voorganger heb gehad, de pap. Die was bij het zangkoor, had een goede stem en had me eens eigenlijk er warm voor gemaakt om eens mee te gaan zingen. Op 16-jarige leeftijd was dat al, ben ik een keer met geweest. En toen was het ook nog zo dat er ook nog wel leeftijdsgenootjes daar waren, dus die het interessant maakten om daar te gaan zingen. Buiten het feit dat naast zingen er ook nog andere zaken waren die aantrekkelijk waren. Er waren een biljart, bier, kikken, vroeger, café Kikken, waar dan van tevoren nog een balletje gebiljart wordt en de gezelligheid die erbij was. En dan moet ik erbij ook zeggen, toen waren het zangkoor nog in een categorie leeftijd, waarvan ze zei van, daar passen ze bij, moet ik zo zeggen. De uitdaging om voor het koor te staan is dat ze proberen dus allemaal gelijk en zuiver te laten zingen. Dat is allereerst een grote uitdaging voor een dirigent. Want
ja, iedereen heeft zijn eigen stem. Dan is zeker bepalend bij de meeste zangers en zangeressen natuurlijk leeftijd. En zolang ze nog kunnen zingen en willen zingen, probeer ik dan natuurlijk het eerste te stimuleren door ook natuurlijk steeds repertoire te vernieuwen. Wat dat betreft hebben we genoeg repertoire, wat betreft tot van Gregoriaans tot gemengd Latijn, tot ook vreemdtalig, etc. Dus een heel breed repertoire. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat we met een heel jong gezelschap door steun. We zullen met een dik 40 mensen, 45, 46. We hebben goede tijden gehad waar we meer dan 50 leden houden. En dus is langzaam ook de vergrijzing toetreden. Het gros van de leden had toch een respectabele leeftijd van 70, 80 jaar. Maar het mooiste natuurlijk van muziek is als je dus een kerk aan het zingen krijgt, bijvoorbeeld met de achtste mis of met de paasmis, en dat als het ware je wordt meegenomen in een stroom. En als je meegenomen wordt in een stroom, dan zit er iets dynamisch en word je aangesproken. We komen natuurlijk over te zingen, omdat we dat geren doen. En dat we zeer over dat we er nog hebben, dat is metgenomen. Ik ben in 1988 begonnen bij het knapenkoor. En toen hebben ze een paar jaar, als je baat in de keel komt, dan best een paar jaar rood. Hè? En wie ik toen 18 was, toen hebben ze mij direct erbij gehaald. En zodoende zit ik hier nu nog. Maar het is hartstikke leuk. Het is ieder gewoon zich met de dames samen repeteren. Het werd natuurlijk een beetje zwoerder, want ze gaan ouder werd. Met de jeugd en de mannen en de vrouwen die erbij zijn, die houden zich wel jong. En dan is het zingen ook gemakkelijk. Ik ben 60 en met een van de jongeren nog dan, dat zijn eigenlijk al genoeg. En de tendens, denk ik, dan zie je niet alleen bij de koren terug. Ik denk dat het overal waarneembaar is. Het is waarneembaar bij een harmonie, bij schutterij, bij allerlei verenigingen. Hè. Het sociale leven van vroeger, hè, hoe de gemeenschap klein wordt, hoe mensen minder mobiel worden en eigenlijk het vertier binnen de gemeenschap zochten. Dat zie je langzaam toch verdwijnen, waardoor heel veel verenigingen met vergrijzing te maken hebben. En dat vind ik eigenlijk vind ik jammer. Ik bedoel, dus op sociaal gebied vind ik het jammer, maar ook de binding met een gemeenschap zie je daardoor steeds minder wijden. Terwijl als ze inhoudelijk eens kijken wat verenigingen te bieden hebben, zeg ik, die hebben heel veel te bieden.
Want muziek maken is niet alleen kunnen, maar het is natuurlijk ook kennen. Het in zich opnemen. Zoals ik denk aan de heer Kroeze, die dan 85 jaar is, geloof ik. Of 86 jaar, ik weet het precies. Die dan gewoon straalde nog een hoge, zuivere A kan zingen. En dan denk je dan, hé, en daar is een paar goede tenoren erbij, een paar goede bassen, en als een paar goede sopranen, een paar goede alten. Dan had ze voor de overige mensen die in een koor zingen, hebben dat als steunpilaar. Het gaat ontzettend veel. Ik zie dat ook bij andere verenigingen. Ik werd veel gevraagd om te helpen bij harmonieschutterij en dergelijke. Ook daar zie je een verbondenheid, ja, die is zo groot, maar heel moeilijk om de jeugd erbij te betrekken en ook vast te houden. Ik verstond met 34 man of 37 man of 40 man op Luxale en er zitten 20 mensen of 24 mensen in de kerk. Maar dan is toch de intensiteit om zo'n een hele mis met de andere vocale werken toch met de meeste intensiteit te zingen. Is een kerk vol, is natuurlijk, geeft toch een bepaalde spanning aan de mensen. Heel duidelijk is, ik heb er plezier in, dat mag een stuk egoïsme zien, daar haal ik mijn voldoening uit. Ja, maar van de andere kant zijn er ook, weet ik gegarandeerd, mensen beneden die daar een hoop voldoening en plezier aan beleven. En voor die mensen doen we er, of er nu 1 of 100 of 1000 zijn. Je moest nu veel meer naar de lui toewerken en met een hele hoop sociale vaardigheden. In alle verenigingen hadden ze dat nodig. Lees een container. Dan moesten we met alle proberen goed contact te houden, proberen overeenstemming te krijgen met de mensen, kinderen voor dat of dat of dat of dat. En die mensen die in die koren zitten, ik ken het van de dames die zeggen, maar allemaal van de heren, die hebben toch allemaal een achtergrond in een jeugdkoor of in een vereniging of wat, met een katholieke achtergrond. Liturgie is altijd een gebeuren van het hele volk. Hè. Met iedereen heeft zo zijn eigen taak, de priester, de lector, het koor, het zo gaat allemaal. Die meerstemmige koren hebben er een hele prominente plek in.
het meest ideale is, denk ik, als inderdaad zo'n meerstemmig koor met andere vormen van kerkmuziek, daar iets moois van maken. Maar een prominente plek voor de meerstemmige koor. Het is een sociale tref, een repetitie. Daar moet ik als dirigent ook met rekening houden, want de kind ziet altijd de teugels strak houden, er moet eens een keer goed gelachen worden. Er worden ook opmerkingen over en weer gemaakt. En dat helpt natuurlijk ook de sfeer in het koor. Nou, verder is één verzamelmap waar dus alles keurig in staat geschreven waar wat zit. Dus willen wij bijvoorbeeld de heren zingen zondag Gregoriaans en die moeten een stuk hebben. 8 is van de heren. La open. Mapje eruit. Oké, we hadden het over het orthodoxe. Nou, en dit is dus van... Voor de mensen die al lang in een koor zijn, is het natuurlijk ook heel erg voornaam dat de stukken zingen die ze kennen. Dat en dat stuk of dat en dat stuk. De mensen mogen zelf ook dus zeggen van, mogen ze zelf meestemmen om een bepaald programma te maken, wat mogelijk is. Dus verandert het programma, dan komen er een aantal leden van het koor bij elkaar, de zogenaamde mappencommissie. Heet dat. En die gaan dan alles wat we niet meer zingen in de komende periode eruit en alles wat we gaan zingen erin. Dus we hebben hier gewoon de super luxe, wat ik zeg, met deze enorme vergadertafel. Dus je kunt voor elke partij alle stukken keurig bij elkaar zoeken en terug in de map doen. Dat is zo voornaam in de opvoeding van kinderen. Je merkt ze allemaal, mensen die muziek gedaan hebben, dat zijn toch ook als kind zijn andere type kinderen. Als ik in de klas voor van jongens, meisjes, zou je me kunnen helpen bij hier, dat. Dan zijn er wie die zeggen dan van, hey, meneer, wat schuift dat? Maar dan zijn er meneer, kom maar helpen. En dan zijn ze dan de type toch die in verenigingen zijn, die dus geklinkt of aan muziek deden. Niet omdat ik de muziekleraar word, maar die hebben toch die sociale binding met elkaar. Wat veel van hebben een gemengd kerkelijk zangkoor, hoe ja, toch ook af en toe de dames hun rol spelen, alleen dus zingen. Dan wel de heren alleen zingen, want het Gregoriaans, dat is toch nog altijd hoog aangeschreven hier in Wieldrecht, tenminste bij de heren. Zodat we dat ook net verloren willen laten gaan en op gezette tijden Gregoriaans zingen. Zelfs popgroepen gebruiken Gregoriaanse motieven in hun dingen en in de muziek allemaal. Maar het had iets. En dat vind ik dat er nog wel wat meer mag, wat Gregoriaans in de kerk. Dat zingen is een uitdrukking van ja, wat er ten diepste van binnen leeft. En dat geldt natuurlijk op een heel bijzondere manier voor ons geluid. Hè. Alles wat er door ons heen gaat, als het gaat om geluid, dat willen we uitdrukken. In woorden, maar vooral ook in gezongen woorden. En dat is denk ik ook wel meteen de kern van kerkmuziek, de kern ook van het Gregoriaans. Hè. We hebben woorden waarmee we uitdrukken wat er binnen in ons lijf. En met die woorden brengen we God dank, met die woorden vragen we aan God wat ons op het hart ligt. En dat is eigenlijk wat ook in het Gregoriaans gebeurt. De puurheid, dat ze dus zonder begeleiding, zelfs zonder orgelbegeleiding als het heel strikt is, dat ze zorgt dat ze met een groep helemaal met een tekst verbonden raakt en met die klankwereld. Ja. Meestal komen ze niet verder dan de noten, die ze netjes zingen. Maar als je het nog meer bekijkt, heeft elke introit iets te maken met de plek waar die staat. Dat vind ik toch, dat is de kerkmuziek. En er is heel veel kerkmuziek geschreven, allemaal een prachtige kerkmuziek.
maar toch de wortels liggen in het Gregoriaans. 600 na Christus, Gregorius de Grote. Niet te vergeten. Het Gregoriaans is natuurlijk een algemeen beschaafd, zoals als je als een taal kunt spreken. Maar het heet diverse dialecten ook. Het heet ook eigenheden die aan bepaalde provincies en bepaalde stukken verbonden zijn. En dat Gregoriaans is eigenlijk, ik reciteer, ik zing al die teksten, al die liederen op een bepaalde toon. Ik reciteer die gebedsteksten, want dat zijn het feitelijk. En vanuit dat reciteren van die teksten is eigenlijk het Gregoriaans ontstaan. Het is moeilijk om oudere stemmen worden, de kracht om te zingen en de juiste ademhalingstechniek. Maar als ze lol eraan hebben, dan laat ze zingen. De toekomst, ik denk dat ze heel ongewis is. Als er geen aanwas kunt, ja, hoe lang helpt het dan nog vol? Kijk, om te zingen hoeft ze niet met vuilman te zien, dat kan ze alleen doen. Het zou jammer zijn als door met een zangkoor, ja, of zangkoren, maar dan praat ik niet alleen van zangkoor, maar ook andere verenigingen, dat die op die manier ter ziele zouden gaan. Dus het is van de hele vrije tijdssector is dat het meest bedreigde gebied. Terwijl het in feite alles is ontstaan in die kerken. Naderhand heeft die wereld veel meer macht gekregen en die is die kerkcultuur gaan overstemmen. Zodat de kerkkoren altijd nog maar met een kleine groep en meestal hoog in leeftijd bij elkaar komen. Daardoor zijn die ook steeds meer verlekkerd daarop geraakt. Daarmee krijg je een drempelonderscheid tussen diegenen die eventueel zouden willen, maar door de leeftijd en door de tradities een beetje opgeschrikt worden en zeggen, daar kan ik me niet in begeven. We hebben ontzettend veel koren in Limburg. Van oudsher, Eder Prochie had een eigen herenkoor, dameskoor, gemengkoor, jeugdkoor, noem maar op. En dat is er eigenlijk in grote lijn nog steeds. Hè. Dus we zien op heel veel plaatsen zangers die al jaren dat doen en die dat met grote voldoening doen en met veel overgave. Tegelijkertijd is het zo dat op heel veel plaatsen inderdaad weinig nieuwe aanwas bij die koren komt. Wat ook niet zo raar is, hè, in deze tijd, lu willen best gaan doen, maar eigenlijk lever niet. Ja, dan moet ik eerder weg naar de repetitie en iedere zondag gaan zingen en ook nog een paar begrafenissen misschien in de week of weet ik veel wat. Dus dat is voor vuil u een beetje een struikelblok om zich vast aan te melden bij die koren. Halleluja, amen, amen, halleluja. Of dat jaren nog zal duren, dat twijfel ik heel aan. Ik hoop het wel. Maar het is wel zingen, maar het is ook van de andere kant een uitje voor ons. En de samenkomst erna, dat is ook altijd prettig.
wetende in de achtergrond als dirigent van die mensen komen voor een plezier zingen. En die hebben dus dat ook als een samentref, die wekelijkse avond. Wanneer is de laatste bij het koor gekomen? Bij de heren moet ik al nog gewoon, ik denk dat dat al ruim 10, 15 jaar geleden is. En bij de dames, ja, denk ik ook. Dat is... We vergroeid met dat zingen. Iedereen gewoon zich automatisch gaan ze zich aandoen, scheren in het bad, want er zijn veel jongvrouwen. En dan moest het toch een beetje uitstralen. In figuris presignatur commissar. Nu staat het jubileum voor de deur. Wat betekent dat voor zo'n koor? Nou, wat dat betreft zijn we heel trots dat we 175 jaar bestond. En daarna nog eens 15 jubilarissen, niet niks. Ja, in ons midden hebben die voor die dag uiteraard ook zullen huldigen. Hoe ook jubilea bij zijn die ook denk ik uniek zijn. Want of we dat in de toekomst nog metmaken, we hebben een 70-jarige lidmaatschap in ons midden. Een met 60 jaar lidmaatschap en 2 van 50. Een hele grote groep van 40 jaar. Dus wat dat betreft denk ik dat we over een uniek gebeuren kunnen spreken. En ik hoop ook dat we straks de waardering door verkrijgen die we hopen dat we mogen krijgen, laat ik het zo zeggen.